Een tekort aan nachtverpleegkundigen zorgde ervoor dat er op Tholen rigoureuze maatregelen werden genomen. Of je nou cliënt bent van de Schutse of van SVRZ, dat maakt niet uit. Er moet gewoon een verpleegkundige in de nacht beschikbaar zijn. En verder in deze uitzending. Advies voor nieuw college Middelburg ligt er. En wat hij hele dagen doet op deze hoogte. Goedenavond. Wat doe je als je de roosters voor de nachtzorg niet rondkrijgt door een tekort aan personeel? Dan blijkt slim samenwerken met andere zorgaanbieders het antwoord. 3 zorgorganisaties op Tholen doen dat. Het was even wennen, maar het heeft succes. Verpleegkundige Jannie de Vos is zojuist begonnen met haar nachtdienst. Waar de Tholenaren nu rustig slapen, blijft Jannie tot 7 uur morgenochtend stand-by. Komt er een melding van iemand in deze regio die dringend hulp nodig heeft, dan gaat ze op pad. Het gaat hier om nachtalarmering. Waar we heel veel voor gebeld wordt is de valpartijen. Dus cliënten die vallen uit bed of onderweg naar het toilet. De mensen met katheterproblemen, stomazorg. SVRZ, Alevo en Schutsenzorg, de 3 zorgaanbieders hier op het eiland, werken samen om deze nachtalarmering te verzorgen. Uit noodzaak. Het is al een hele kunst om aan verpleegkundigen te komen, überhaupt. Dus anders hadden we de zorg niet op deze manier kunnen inrichten. En dat is ook wel wat wij als organisaties, de 3 organisaties, zo belangrijk vinden. Dat we de cliëntenzorg kunnen borgen in de nachten. Of je nou cliënt bent van de Schutse of van SVRZ, dat maakt niet uit. Er moet gewoon een verpleegkundige in de nacht beschikbaar zijn. Dat is in de huidige tijd met een schaarste op de arbeidsmarkt in de zorg al een winst van 2 verpleegkundigen per nacht. Het kan dus zijn dat er dan een nachtzuster van een andere organisatie op je stoep staat. Vooral eigenlijk mensen die kort in zorg zijn, die kunnen nog wel eens zoiets hebben van... Hey, ik ben van de Schutse en jij bent van Alevo. Nou ja, goed, dan leg je wel even uit van we hebben 's nachts die samenwerking. Dus het wil niet zeggen dat je dan inderdaad iemand van je eigen organisatie hebt. En tot nu toe hebben we niet echt mensen gehad die daar problemen mee hebben. Deze werkwijze wordt uitgebreid over heel Zeeland. De eerste voorstellen gaan dit jaar al richting onze bestuurders om de eerste stappen te gaan zetten van een vorm van samenwerken. En dat verschilt wel in nuances, maar elke keer met het gedachtegoed van stel die cliënt nou eens centraal. Stel de zorg nu eens centraal en stap over je eigen schaduw heen. Er komt een melding binnen. Iemand is gevallen en kan niet meer overeind komen. Het moment voor zuster Jannie om de donkere nacht in te gaan. Ik praat erover verder met Els Fokke, zorgredacteur. Ja, hoe bijzonder is deze manier van werken nou precies? Die is uniek en het is een schoolvoorbeeld van hoe je de zorg in de lucht kunt houden als je maar gebruik maakt van mekaars krachten en middelen. En we weten dat in Zeeland we de komende jaren te maken krijgen met een enorme vergrijzing, stijgende zorgvraag, terwijl er minder zorgpersoneel is. Ja. Nou, zegt zij, stap over je eigen schaduw heen. Wat bedoelt ze? Dat de zorgaanbieders meer regionaal moeten samenwerken. Niet meer alleen maar op eigen houtje alles proberen in te vullen. Want we kennen al jaren de alarmerende cijfers. Als we de zorg in Zeeland niet anders organiseren, dan stevenen we af op een tekort aan zorgpersoneel van ongeveer 7500 mensen in 2030. Dat is enorm veel. Dat roer moet dus om. En ja, dit voorbeeld bewijst dat het kan. Elke zorgaanbieder levert hier gemiddeld 10 nachtdiensten per maand. Ja. En ja, ik hoorde in het begin, toen ze met dit project startten, was er weerstand. Waren er hobbels te nemen. En moesten die zusters wennen aan elkaars manier van werken. Maar ja, intussen weten ze niet beter. En het krijgt dus ook navolging. Zeker. Volgend jaar willen ze proberen te beginnen met dit uit te zetten in andere delen van Zeeland. Eerst dus nachtzorg, daarna ook de weekend- en avondzorg, want die staan eveneens onder zeer grote druk. Dankjewel, Els. Het advies voor een nieuw college in Middelburg is er. De eerste gemeente die daarmee komt. De informateurs adviseren een college van GroenLinks, PvdA en LPM. Die zaten er de afgelopen 4 jaar ook. Nieuw zijn de winnende partijen SGP en VVD. In plaats van D66 en ChristenUnie zoals nu. De 4 nieuwe partijen hebben samen 21 zetels van de 31. Een ruime meerderheid dus. In de rechtbank vandaag een discussie over hoe schoon het water van de Westerschelde eigenlijk is.
De provincie wijst ieder jaar plekken aan waar mensen mogen zwemmen. Daarvoor wordt de kwaliteit van het water getest. Maar de stichting Gezond Water vindt dat er te weinig rekening wordt gehouden met PFAS. Wij vinden dat ze gewoon PFAS moeten meenemen in de evaluatie. Dus ook de lange termijn effecten. En daarnaast zijn er stranden met een blauwe vlag. Daarmee wordt gesuggereerd dat de waterkwaliteit uitstekend is. Maar ook hier, zegt Gezond Water, worden PFAS niet meegenomen. De blauwe vlag moet eigenlijk wat ons betreft eventjes in de kast. En hopelijk binnenkort dan weer terug. Maar dat is ons advies ook. En we hopen dat de rechter daarmee meegaat. En dat we dat ook bereiken vandaag. De provincie zegt het zwemwater gewoon volgens de regels te testen. De rechter doet op 12 mei uitspraak. Jagers mogen voorlopig nog geen ganzen vangen in Natura 2000 gebieden om ze daarna te vergassen. Dat heeft de rechter bepaald. Het zou broedvogels in de beschermde gebieden, zoals lepelaars, stress kunnen bezorgen. Ganzen zorgen voor veel schade aan landbouwakkers. En daarom gaf de provincie een vergunning af om ze te vangen. Maar Dierenwelzijn Zeeland vocht dat aan. En de rechter geeft de dierenorganisatie gelijk. 160 leerlingen van de School voor Jonge Vluchtelingen in Goes dreigen na de zomer geen schoolgebouw meer te hebben. Het pand waar ze nu in zitten is tijdelijk en staat op de nominatie om gesloopt te worden voor woningbouw. Maar een nieuw schoolgebouw heeft de gemeente nog altijd niet gevonden. Het is al maart en we weten dat we na de zomervakantie dus een nieuw pand moeten hebben waar alles al gereed is gemaakt. De tijd begint echt te dringen. Want een schoolgebouw voor 160 jongeren en ruim 30 man personeel inrichten is niet niets. We hebben inderdaad minimaal 9 theorielokalen nodig, een gymzaal, een kantine en natuurlijk ook een plein. Dus het zijn ook nog wat kantoren waar bijvoorbeeld zorgcollega's hun werk doen. Dus we hebben best wel een flink pand nodig. Oké, we gaan het vandaag even hebben over werkwoorden. Wie kan mij vertellen wat ik moet zeggen bij het werkwoord hebben als het over mij gaat? Ik heb. Ingedeeld op taalniveau krijgen de jongeren nu 30 uur in de week les in het oude gebouw aan de Lijnbaan in Goes. In zo'n 2 jaar tijd leren ze Nederlands, waarna ze instromen in het reguliere onderwijs. Ik ben Ali, ik kom uit Syrië, ik woon in Vlissingen. Ik kom hier leren in Nederland, aan de school. Leren, lezen, computer werken, in boek ook. Wat betekent deze school voor jou? Dat betekent alles voor mij. Dus, ik leer een taal van Nederland en nieuwe dingen. De school echt goed, mevrouw. Heel goed. Iemand die als geen ander weet hoe belangrijk het is om de Nederlandse taal te leren, is Rent El Hariri. In 2015 kwam ze als vluchteling vanuit Syrië. Nu werkt ze op de school in Goes. Zonder de taal kom je nergens. Je moet de taal leren om eigenlijk te integreren in Nederland en mee te doen in de samenleving. Het personeel probeert de zorg over het gebouw zoveel mogelijk weg te houden bij de jongeren. Omdat we vooral willen dat ze op school gaan focussen, maar je merkt wel dat ze een beetje onzekerheid valt onder de leerlingen. Ook omdat ze niet leuk vinden om eigenlijk verandering te hebben nadat ze gewend zijn om hier op school te lopen. Onze leerlingen hebben vaak heel lang niet op school gezeten of nooit op school gezeten. En nu zitten ze eindelijk op school. En nou hangt eigenlijk boven hun hoofd dat ze de school misschien tijdelijk gaan verliezen. Maakt zich zorgen? Ja, heel erg. Ik heb wel vertrouwen in de gemeente Goes dat ze dit op tijd gaan oplossen. Maar het is zeker wel een reëel scenario dat het niet op tijd gaat zijn. Onderwijs is echt de basis van een succesvolle integratie in de maatschappij. Echt het begin van je route hier, de Nederlandse taal leren. En als dat stagneert, dan vind ik dat zorgelijk. We hebben de gemeente Goes uiteraard om een reactie gevraagd. En de gemeente laat weten ervan uit te gaan dat er op tijd een andere locatie gevonden wordt. Zodat de lessen na de zomervakantie gewoon door kunnen gaan. Verschillende locaties worden onderzocht in heel de provincie. Welke precies, dat wil de gemeente nog niet naar buiten brengen. Martijn van Vliet uit Cereskerken op Walcheren heeft een wel heel bijzondere baan. En dat doet hij ook nog op grote hoogte. Hij onderhoudt carillons. Ik kom net terug uit Amerika en dat komt toch wel regelmatig voor dat we die kant op moeten. Dan kom ik ongeveer op 200 gebouwen. En dat zijn dan begraafplaatsen, stadhuizen, gemeentehuizen of kerktorens. Nou, je moet vooral zorgen dat hij goed blijft lopen. Daar moet je een beetje gevoel voor krijgen. Hè. Je hoort hem lopen. Hè. Je hoort
Hoor je dat regelmatig tikt, hè? Of hoor je hem af en toe doorschieten, of hoor je bijgeluidjes als hij loopt. Ik kan maar 1 keer per uur kijken of hij gelijk loopt. Dan moet je een uur wachten en dan is een dag zo voorbij. Overal is alles anders. Ja, er is bijna geen enkele installatie hetzelfde. Ja, wat maakt het werk zo leuk? Is het de vrijheid? Is het uitzichten? Ja, voor mij, ik moet zeggen, uitzichten, dat went. Maar voor mij is het meest de vrijheid, het meest waard. Kan je er nog een beetje goed brood mee verdienen? Ja, ik kan er goed mijn brood mee verdienen. Er staan ook echt heel veel kerktorens. En ondanks de kerksluitingen komen er bij mij alleen maar klanten bij. Dus wat dat betreft ergens een goede business? Ja, voor mij is er genoeg werk in ieder geval. Ja. Het was een aardige dag vandaag. Zon, wat stapelwolken en duidelijk minder wind dan gisteren. Het werd 11 à 12 graden. Morgen wordt het nog iets zachter en ook dan een afwisseling tussen zonnige perioden en bewolking. Weet u nog dat het vorige week Nationale Schelpendag was? Toen is op het strand van Westerschouwen een bijzondere vondst gedaan. Dit olifantstandje. Zeldzaam en oeroud. Het is niet letterlijk een tand, maar een schelp. Alle ins en outs erover vind je bij ons op de site en in de app. En met dat olifantstandje dat geen tandje is, zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond!